Dit filmpje gaat over het persoonlijk voornaamwoord. Het persoonlijk voornaamwoord, de naam zegt het al een beetje, verwijst naar een persoon, een groep personen of soms dieren of voorwerpen. Hier zijn een paar voorbeelden van persoonlijke voornaamwoorden, zoals ik, jij, hij, haar. Of in het meervoud, wij, jullie, zij. Kijk maar eens mee naar deze zinnetjes. In deze zinnetjes staat een persoonlijk voornaamwoord. Hij leest graag. Ik loop naar de action. Dat maakt mij niet uit. De woorden die onderstreept zijn, zijn persoonlijke voornaamwoorden. Klein ezelsbruggetje. Kijk of je het persoonlijk voornaamwoord kunt vervangen door je eigen naam. Zoals in deze zin. Zij loopt elke dag. Maaike loopt elke dag. Gaan we even terug naar de vorige zinnetjes die we hadden. Hij leest graag. Maaike leest graag. Ik loop naar de action. Maaike loopt naar de action. Dat maakt mij niet uit. Dat maakt Maaike niet uit. In dit geval is je geen persoonlijk voornaamwoord. In dit geval is het namelijk een bezittelijk voornaamwoord. Kijk maar wat er gebeurt. Is dat je tas? Is dat Maaike tas? Deze zin klopt niet meer. Als we ervan zouden maken, is dat uw tas, hoor je al dat het een bezittelijk voornaamwoord is. Kijk ook naar het filmpje over bezittelijk voornaamwoord, want dan gaan we iets dieper in op dit onderwerp. Er is nog een voorbeeld waarbij je goed moet opletten. In dit zinnetje, je hebt je vergist, is je ook geen persoonlijk voornaamwoord. Je is dan namelijk een wederkerend voornaamwoord. Een wederkerend voornaamwoord komt alleen voor in combinatie met een wederkerend werkwoord. Dus een werkwoord met zich erbij. Zich vergissen. Je hebt je vergist. Zich vergissen. In dit geval is dus een wederkerend voornaamwoord. In het filmpje over wederkerende voornaamwoorden gaan we hier dieper op in. Wil je meer filmpjes zien? Ga naar www.maaikezuin.com of bezoek mijn YouTube-kanaal.